Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Vandaag gaan we weer verder in de Europese dierentuin op Planet Zoo. Nou, laat ik eerst even rondleiding geven met wat ik gebouwd heb. Kijk, bij de ingang heb ik het een beetje aangekleed. Ik heb hieronder zie je al een beetje wat hekwerk neergezet. Om ook de zijkanten van de stoepranden een beetje mooi te maken. Maar als je goed oplet, valt het hok hierachter meteen op. Dat had ik de vorige keer namelijk niet. Ik kijk meteen tegen een hok aan. En de vorige keer was het dus niet aangekleed en nu heb ik hem gedeeltelijk aangekleed. Daarbij heb ik ook wat andere bankjes neergezet en hier ook een paar bomen en planten. En hier komt ook weer alle hekwerk in terug. Dat heb ik hiervoor geplaatst. Hier aan de zijkant, ook bij het shopje. En aan deze kant uiteraard. Vond deze bankjes ietsje leuker dan de andere bankjes die ik had. Ja, de hout vind ik misschien gewoon überhaupt wat mooier voor deze dierentuin. Maar als we hierheen lopen... Kijk, dit waren trouwens die oude bankjes. Dat heb ik dus nog niet weggehaald. Hier staat er dus nog één. Maar kijk, dit ziet er toch al veel mooier uit. Ik heb in het midden een beetje planten neergezet. Ik had hier eerst twee mooie grotere planten neergezet. Maar elke keer als ik hier iets op wil klikken, stonden die planten in de weg. Dus ik heb ze voor nu heel even weggedaan. Maar ik wil hier dus nog boompjes neerzetten. Maar ik ben hier verder heel blij mee. Ik moet natuurlijk dit ook allemaal nog aankleden met groen. Hier gewoon het glas van het hok gehouden. Dan heb ik tegenaan heb ik gewoon wat planken gezet. Dit snijdt eigenlijk af tot aan hoe hoog het hok is, zoals hier. Oh, het snijdt ook niet eens helemaal af. Die moet ik dan nog ietsjes mooier maken dan. Dat weet ik wel zeker eigenlijk. Misschien dat ik deze nog even naar beneden kan doen. En misschien iets naar achteren. Zo, nu weet ik zeker dat het klopt. Ik had het nog helemaal niet gezien. Het geeft ook meteen een beetje 3D-effect nu. Dus op zich is het best wel mooi. Ja, hier kunnen ze maar de krokodillen zien. Krokodillen ook verder is zelf nog niet helemaal top. Ik wil nog meer groen hier op de bodem en meer stenen. Oh, je ziet de albino krokodil. Ik heb hier heb ik het... Oh, hij doet het niet. Ik heb hier in ieder geval een informatiebord staan. En ik had dus goed dus hier ook, maar dat zie ik nou niet. Dus er is ergens iets misgegaan. Had ik een luidspreker erop staan, maar die is weg. Dus die plaats ik maar even snel terug. Of die had ik helemaal niet. Ik heb echt geen idee. Maar dat is wel mooi om te hebben. Dus die doen we zo. Nee, ik mis nog meer dingen. Ik had dit wel plant. Had ik ook aan de andere kant staan. Maar ik heb hem een keer verplaatst. Dus ik denk dat met verplaatsen dat daar iets fout is gegaan. Maar je hoort in ieder geval zo. Dat is een mooi informatiebord. Dat is ook eens een keer wat luxer, wat mooier dan zo. Standaardbord als dit. Die ik misschien ook maar gewoon even weg ga doen. De donatiebox heb ik hier een beetje in verwerkt. En dan zie ik dat ik hier ze wel nog heb staan. Dus misschien dat ik die dan weg doe. Had ik hem deze kant ook al weggehaald? Ja, dus het is meer als één geheel. Ik had ze ook in een steen neergezet. Dat vond ik wel wat hebben qua stijl. Net als die prullenbak. Misschien die prullenbak hier wel weghaalde. Dat weet ik niet zo zeker. Ik heb hier nog een foto gebruikt van mijn andere dierentuin. Maar dat komt omdat ik eigenlijk nog geen foto had van deze krokodillen. Dus het gaat om het idee. Hier wou ik in ieder geval iets doen qua reclame maken. Kan misschien zijn dat het zelfs van een ander hok wordt. Maar op zich vind ik het wel mooi dat van buitenaf je kan zien wat voor dieren hierin zitten. Dus we gaan ook nog eens een fotoshoot houden in de dierentuin. Maar alleen al als je vanuit de ingang komt, die eigenlijk nog steeds niet af is, is het al veel mooier. Het wordt meer één geheel, dus daar ben ik blij mee. Maar wat ik ook heb gedaan en waar ik echt heel blij mee ben, is als je hier naar links gaat. Ik heb twee dingen gedaan trouwens, jongens. Ik ben echt goed bezig geweest. Ik heb hier een heel mooi stuk gemaakt voor de wombat. Kijk hoe mooi en vredig. Ik vond het toch te krap op elkaar. En ik merk dat dat mijn valkuil is met bouwen. Ook met mijn tropische dierentuin. Dat ik soms de dingen te dicht op elkaar zet. Waardoor ik minder mooie ruimte heb om echt ervoor te bouwen. En ik denk dat dat op zich ook wel een hele goede tip is voor je eigen dierentuin. Probeer echt ruimte te bouwen. Daarbij is je ruimte om te bouwen. Heb je echt meer dan zat voor zo'n dierentuin. En het wordt ook veel realistischer of zo. Dat je echt gewoon rust ertussen hebt zitten. Dan kun je het dus mooi opvullen met natuur. Dus dit vind ik heel mooi. En ik vond het hele witte achtergrond ook weer heel erg mooi inpassen bij de stijl van de wombats. Daar komt het mooi een beetje in terug. En wat ik ook heb toegevoegd is hier dit bordje. Informatiebord. Ik heb natuurlijk een beetje meer aangekleed met een luidspreker. En als we deze kant op gaan, heb ik hier ook een neergezet. En oh, hier kijk ze al naar. Misschien een keer ook een luidspreker bij neer moet zetten. Dan moet ik maar even kijken. En dan kun je deze kant terug. Ik wil wat meer ruimte hebben. En ik heb dan de schildpadden heb ik hier neergezet. Ik weet niet of ik het een goede plek vind. Ik denk het misschien wel. Misschien dat ik deze stijl kan verwerken in deze stijl. Dat je gewoon ook heel af en toe FR's in kan duiken om een klein diertje te zien. Dat vind ik namelijk wel heel erg leuk. Dat je gewoon stiekem van die kleine dingetjes hebt in de park. Waar je ook goed moet opletten om dingen niet te missen. En hier heb ik dus ook wat veranderd bij het station. Want de vorige keer waren we namelijk bezig met het station. Maar ik wou er natuurlijk een eetding bij maken. Dus wat ik nu gedaan heb is hier een huisje neergezet voor eten en drinken. En nu heb ik dus gewoon de stands gebruikt in plaats van het volledige vierkante huisje. Zodat ik hier binnen wat meer mooier kan decoreren. En meteen hier een beveiligingscamera neergezet. Altijd heel fijn. En op zich kun je hier heel veel zien. Je kan dus kijken. Hier bij de geldautomaat kun je gaten houden dat er geen dingen gestolen worden. Bij eetkraampjes kan hier in de gaten houden. Het is ook meteen een beetje een beveiligingscamera voor de wachtrij daar en voor de backstage area. Zodat er ook niet zomaar mensen naartoe gaan.
En je hebt zelfs zicht op de metrostation hier. Dus het is gewoon echt een super goede plek voor de camera hier. Dan heb ik alles een beetje in de stijl gedaan van het metrostation, maar ook een beetje anders. En dat vond ik wel leuk. En hier heb ik de wc. En misschien heb ik die stijl een beetje weer inwerken in het metrostation, maar misschien ook anders. En ik heb ook de ingang iets anders neergezet. Dus dan valt de ingang echt goed op. De mensen denken, oh, hier kan ik echt naar boven toe. En kan dit echt een beetje het eetplekje worden. En ik denk dat zo'n wachtrij ook wel meer dan genoeg is qua lengte. Verder heb ik het metrostation niet aangeraakt, behalve dat ik hier een klein spoor heb gemaakt. De vorige keer had ik dat niet. Maar nu heb ik natuurlijk al een klein beetje een layout gemaakt om te kijken waar ik heen wil. Want ik wou het ook heel graag hier meteen hier overheen halen. En dan wil ik natuurlijk een soort brugje bij maken. De Wombat zelf heb ik dit een beetje aangebouwd. Dat ze een beetje decor hebben. En bij de binnenplaats heb ik dit alleen een beetje neergelegd. Maar dat vind ik echt een hele mooie plek geworden. Het is natuurlijk ook nog niet af, want de titels aan de muur en wat meer stenen en zo wil ik ook nog toevoegen. Maar het is in ieder geval echt een hele mooie plek geworden. En als ik naar de dierentuin ga, zijn de wombats ook nog steeds de aantrekkelijkste dieren. Dus dat vind ik best wel vet dat eigenlijk de wombats nog steeds de eyecatchers zijn van de dierentuin. Terwijl ik ook al mini krokodillen heb en walibi's. Maar ik moet zeggen, ze zijn ook echt heel leuk en heel cute. Dus ik snap het ergens wel. En ja, het restaurant. Daar moet ik ook nog steeds iets aan doen. Oh, hier is echt heel veel troep. En dan komt dat ik tijd toen ik aan het bouwen was, had ik hier geen prullenbak staan. En die heb ik dus toen op het einde ergens neergezet. Maar dan moeten ze allemaal opgeruimd worden. Maar ik heb nog maar één parkmedewerker. Dus die moet ook maar even dan meer zijn best doen. Dus waar ik goed mee bezig ben geweest is de laatste tijd is een beetje wat meer beplanting toegevoegd. Dus deze bosjes, een paar pompjes. Dit hiervoor allemaal gemaakt. Samen met die borden van de wombats. En natuurlijk deze kant en een stuk van het verblijf van de krokodillen. Met natuurlijk hier ook het informatiebord. En waar ik voor het laatst mee bezig was, ik heb namelijk educatiebordjes neergeplaatst. Want ik wil heel graag iets met de educatie doen. Ik denk, oh, misschien kan ik ergens zo'n luidspreker neerzetten dat ze informatie geven over bepaalde dieren. Maar ik wil ook heel graag zo'n tour doen, want dat leek me echt heel leuk. Ik vind het ook echt wel bij deze dieren dat het pas wat zo speels is. Dat je en een tour kan doen in die monorail en dat je dan echt een tour kan doen met bezoekers. Dus ik heb een personeeltje aangenomen voor de educatie. Hier, Clarence Andrews. En die doet dierenprijs presteren, rondleiding houden en doet spontane praatje houden. Dat heb ik ook hier gezien. Maar ik heb dus dit nou net aangemaakt. Ik heb er hier één staan. Ik heb eigenlijk bij elk dier nu één staan. Hier één. Ik heb ook hier één staan bij de walibi's. Volgens mij begint deze bij. Ik heb er hier één neergezet in deze hoek bij de wombat. Omdat stiekem deze hoek wat rustiger is. Ik vond eigenlijk in deze hoek heel mooi. Dat je echt even langs de dieren oploopt en dan stopt. Maar stiekem staan heel veel bezoekers al hier. Dus dan krijg je denk ik heel veel opstoppingen. Dus ik heb het maar even aan die kant neergezet. En anders is het dus trial and error. En ik heb hem hier neergezet. En ik heb er hier één neergezet. Want volgens mij moet je ook ergens stoppen of zo. Maar toevallig als ik hierop klik, is hij ongankelijk. Dus misschien moet ik hem verplaatsen. Ik ga hem hierboven neerzetten. Stopplaats is ontoegankelijk. Hoezo is hij ontoegankelijk? En we gaan even een tourrondleiding maken in de hoop dat hij het doet. En oh mijn god jongens, dan liet ik gewoon een hamburger in een blikje. Ja, ik denk dat het eigenlijk ook eens een keer tijd wordt dat we een nieuwe parkmedewerker aannemen. Maar we gaan eerst dit doen. Oké, even kijken hoor. Kies start van rondleiding. Selecteer stopplaats, stopplaats 2. Bevestig. Geselecteerde stopplaatsen. Dat zijn deze allemaal. Dus we stoppen eerst bij deze. Die. Dan stoppen we bij deze. Misschien dat ik ze allemaal een keer naam moet geven. Zie je, je kan ze namen geven. Dat is misschien wel duidelijker. En dan deze. Bevestig. Is die zo goed dan? In het ene stopplaats van Tour de Zoo is niet bereikbaar voor personeel en bezoekers. Plaats hem op een pad is aangesloten op het netwerk van de dierentuin. Huh? Stopplaats is ontoegankelijk. Als we hier staan dan. Waarom is die ontoegankelijk? Oké, ik kwam er even niet uit hoe ik die tour dingen moest maken. Maar ik heb het even snel opgezocht, soort van. Dus ik denk dat ik er nu wel achter kom hoe ik het wel moet maken. Oké, jongens, ik ben echt heel lang bezig met die points en dat lukt me gewoon echt niet. Weet je wat, ik zoek het gewoon nog een keer uit. Dan kom ik bij jullie terug en dan ga ik er een video over maken hoe dit doet. Dus voor nu haal ik het even allemaal weg. Maar ondertussen is mijn zonnepaneel echt al heel lang kapot. Dus ik ben er een beetje klaar mee. Dus ik ga maar... En we hebben op zich best wel genoeg geld. Dus dan gaan we even een montuur aannemen. Als ik er al niet twee had aangenomen. Was het maar niet. Oh, ik had er wel drie. Dus ik hoop dat die even gemaakt wordt. Ah, kijk. Hij gaat hem meteen maken. I like that. En mijn walibi's hebben honger. Oh no. Heb ik dan ook genoeg verzorgers? Is nu de vraag. Oh, ik heb twee verzorgers. Ik zou meteen verzorger toewijzen naar dit rok, want ze hebben echt honger. Misschien dat ik hier ook gewoon een voerbak kan neerleggen. Ik denk dat ze een trog willen. Willen ze een trog?
Oh, oké, okay, hij is toegankelijk. En dat is ook een beetje in het zicht van de bezoeker. Dus dat is op zich wel leuk. Nou hoop ik dat het stroom ondertussen gemaakt is. En of die weg kan lopen. Ik heb al even geen personeel meer hier gezien. En ik ben bang dat ze dus... soort van vastzitten. Wat is die nou aan het doen? Het waalt rond. Ja. Iets is bugged hier. Ik ga heel even kijken naar het terrein. Oh, het begint toch te regenen weer. Oh, no. Ik plaats dit even terug. Dit ook. Oh, hij zit niet meer verbonden, hè? Huh? Hoe heb ik dat voor elkaar gekregen? Oké, dat makes heel veel sense. Hoe maar krijg je deze dieren dan nog wel eten? Hebben die ook niet honger? Oei, die zijn ook al hongerig. Dan laat ik deze ook maar weg. Wat is dat precies bij de ingang? Ik denk dat ik die deur dan ook even kan opschuiven weer. Dit is al een stuk netter. I like this more. Goed, laat ik het maar heel even door laten regenen. Dan is het opgelost. Kan deze meneer nu ontsnappen? Wat gaat hij überhaupt doen? Oké, deze man is free. Free to go. Misschien dat ik hieronder... Oh, hij is niet free to go. Oh, want hij is ook gewoon letterlijk meteen gebroken. Die man heeft eindelijk freedom. En dan gaat er iets kapot. Kan ik hieronder een faciliteit neerzetten? Is dat de vraag? Wordt dat te krap? En met liefst een personeelsruimte. Maar een personeelsruimte is wel heel groot. Ik denk dat het net kan. Maar ik denk niet dat ik hier een pad aan kan maken. Nee, precies. Dus het kan misschien ook weer net niet. Onderzoekscentrum past hier wel net, precies. Ik heb hem wel nog een keer nodig, het onderzoekscentrum. Dus ik zet die wel hier neer. Maar ik denk dat ik het personeelsding ook hierachter neerzet. Want stiekem komt toch wel wat personeels van die kraampjes eraf. Dan hoeft ze niet zo ver te lopen. Als ik die daar langs neerzet en dan naar de dierentuin ga en dan naar werkgebieden. Ik heb ongelukkig weer heel veel werkgebieden aangemaakt. Laat ik die eens wegdoen. En die, die en die. Nou hebben we één... dokter. Laten we ook nog even een dokter aannemen. Of dierenarts. Zo, hij ziet er al uit alsof hij een zware eerste werkdag zal krijgen. Kijk, al die parapluutjes komen er toch wel weer van pas. Even kijken, Wombat. Er zou een Wombat volwassen worden. Hier staan ze allemaal. Oké, het is in ieder geval een jong dier nu. Waar zit ik er aan? Bij genen. Oeh, hij heeft niet zulke hele goede genen. Oh, de ouders eigenlijk ook niet. Oh, allemaal eigenlijk niet. Deze heeft 4400 scoren, 5000 scoren en 4700 scoren. Dus die is wel ietsjes beter scoren. Mijn Walibi's hebben echt honger. Oh no. Kan me nou een verzorger aan dan? Oh, die is al voorraad maken. Gassie, dan duurt het wel lang als je helemaal daarheen moet lopen. Hij is volwassen geworden. Oh no. Jong volwassen buiten staan. Ja, dat is inderdaad zo. Oepsie. Dit mannetje is meer aantrekkelijker dan die andere. Dus deze gaan we helaas... gaan we wegdoen. Daku. Daku wordt weggedaan. Zullen we die uitzetten in het wild? We gaan hem uitzetten in het wild. Oh, 133 credits. Let's go. Die is uitgezet in het wild. Maar waar ik even op kijken is of er misschien betere wombats... op de dierenhandel zijn. Want ik wil eigenlijk wel betere wombats. Ik weet niet dat wombats zo duur waren trouwens. Oh, jullie macaroni. Maar deze zijn allemaal niet zo heel gezond. Deze wel. Deze is beter. Maar de aantrekkingskracht is weer lager. Deze ook. Oh, waarom zijn wombats zo duur? Iemand zit me toch een partij dure wombats te verkopen hier. Ik denk dat ik ze het maar even met mijn wombats moet doen. Hoe oud is mijn wombat? 16 jaar. Hoe oud is deze wombat? 14 jaar. Ja, ik denk dat ik het hier maar even moet doen dan. Hebben mijn diertjes al eten ondertussen? Ja, ze hebben eten. Oh, gossie. En wat ik voor de toekomst wil doen, ik heb hier al een pad uitgelegd. Kijk, ik wil hier een beetje zo'n sidepad maken. Dat hier ook dieren komen. En hier ook. Maar ik wil ook heel graag Przewalski paarden in mijn dierentuin. En dan ben ik zo te kijken waar ik die ga neerzetten. Want deze moeten ook allemaal nog een plaats krijgen. Ja... En zoals dit is ook een beetje onhandig, dat het pad helemaal hierheen gaat. Dus misschien dat ik hier ook al iets moet gaan maken. Nou goed, dit was weer de video van mijn Europese dierentuin. Ik hoop dat je mijn progressie mooi vond en dat je de video ook leuk vond. Vergeet hem dan vooral ook niet te liken. En vergeet niet te abonneren om meer gameplay te zien op mijn kanaal. En vergeet deze video ook niet te checken als je meer Planet Zoo wil zien. En tot de volgende video weer. Doei!